En toen zeiden we tegen elkaar van, we rijden nog even een rondje door het dorp. Wansum. Ja, en nou, toen zagen we het bord en als wij ergens een trigger zien, dan gaan wij daarop af om te kijken van wat is het verhaal achter de trigger. De trigger was het bord en wij waren aan het filosoferen over, ja, het blijkt dus Portugees. Wat was jullie filosofie? Dat ben ik wel nieuwsgierig. Nou ja, wij hadden Estado, ja, stad, stadion. Ja, Estado, maar dat blijkt dus staat te zijn. Geweldig. Ja, we wisten het niet. Soms is het ook heel leuk, hè? Stoppen hier echt auto's met Brazilianen of Portugezen. En die herkennen het. Wat zien we zo Portugees? Nee, we zijn gewoon Nederlands, maar... Hoewel, bij mij twijfelt men erover. Ja, is jouw Portugees zo goed dat zelfs in Portugal dat ze je accepteren? Ja, ik heb vaak, en elke keer denk ik weer, dat kan niet. Maar dan wordt er bijvoorbeeld echt tegen mij gezegd, zijn we ergens, bijvoorbeeld een museum. Weet je nog, dat we toen met jouw zoon een museum waren in Belmonte. Ja. Over de descobrimenten, tussen ontdekkingen en toen zei de vrouw van, goh, mag ik weten uw nationaliteit? Dus zei nou, Nederlands, zijn zo Nederlands. En zeg maar, als de senhora Portugees zei. Ik zei, nee, ik ben ook Nederlands. Kan niet. Heel soms denk ik met Braziliaans. Vanwege mijn naam, ik heet Erika. Heel veel Braziliaansen zijn blond en heten Erika. Dan kunnen we natuurlijk onze link leggen naar mogelijk Nazi-Duitsland. Maar het is echt, Erika is een hele bekende naam in Brazilië. En ik heb natuurlijk wel iets van een accent. Maar dat is voornamelijk, denk ik, nog steeds van Madeira. Als ik dus Ronaldo hoor Portugees praten, dan word ik echt, ja, dan word ik weer helemaal verliefd op het eiland en op de taal. En, ja. Want Ronaldo is een fenomeen. Ja. Jullie niet onbekend. Nee. Probeer nou eens even, want in Nederland, wij zijn altijd zo... je bent hier beroemd, zolang men je laatste wapenfeit nog kan herinneren. En je bent hier ook heel snel weer niet beroemd. In Duitsland ben je voor je hele leven wereldkampioen. Als je ooit wereldkampioen wordt. Dan ben je ook voor de rest van je leven een wereldmeister. Ja. Hoe groot is Ronaldo in Portugal? Heel groot. En dat is niet alleen omdat natuurlijk voetbal daar sowieso heel erg groot is. Ik bedoel, als religie? FC Bal op het dak tegen FC Flat ingestort tegen elkaar spreekt, dan zit het halve dorp al bij elkaar. Maar Ronaldo doet toch ook wel echt, en dat lijkt, natuurlijk is het een stuk ook reclamepromotie, maar doet ook echt heel veel, zeker voor het eiland Madeira. Financieel gezien, sociaal gezien. Ja, het is gewoon een heel geliefd mens. Ik denk serieus dat het een hele aardige vent ook in het echt is. En dan zijn er een heleboel mensen die dan zitten te klagen dat hij met zijn zoontjes zijn 6 dure auto's laat zien. Dat, geloof ik, van een Bugatti tot aan een Porsche gaat. En dan denk ik, ja, het joch heeft niet al te veel opleiding gehad. En heeft miljarden. Probeer maar eens om te gaan met die wilde. Nou, dat. En dan vind ik dat hij dat nog best netjes doet. Hè? Zoals pas geleden, toen er weer de grote branden waren in Midden-Portugal, heeft hij wel een paar miljoen gedoneerd om te zorgen dat mensen die brandwonden hadden en dergelijke straks ook plastische chirurgie kunnen krijgen. Ja, nou, dan kun je zeggen, oh, PR-stunt. Maar ja, hij doet het wel. Ja, hij doet het wel. Ik hoorde laatst zelfs van iemand die zei dat hij de helft van zijn inkomen weggeeft aan goede doelen, aan goede dingen mee doet. Ja, hij verdient meer dan zak natuurlijk. Ja. Maar goed, hij doet het wel. Het is maar net hoe je het bekijkt. Hè? Je zegt van hij hoeft het niet te doen. Het kan ook, natuurlijk, het speelt allemaal mee. Hè? Hij heeft ook een heel team van PR-mensen om zich heen zitten. Zo. Het product Cristiano Ronaldo. Precies, het is een product. Maar hij hoeft het niet te doen. En Nee. hij doet het toch. Hij doet het toch. En wat ik in ieder geval pas geleden ook nog begreep uit kranten toen we in Portugal waren, is dat hij dus ook wel in opspraak is geweest in verband met mogelijk belastingontduiking. In Spanje dan weliswaar. Maar dat hij dus nu ook met andere juristen bezig is zijn toenmalige managers en dergelijke ook aan te pakken. Want kijk, je kunt zeggen, ja, ik wist het niet. Ik denk echt dat je het soms echt niet weet. Zeker een jongen als Ronaldo denk ik echt, die heeft zoiets. Ik huur daar iemand voor in. Johan Cruijff is er toch ook in getuind? Ik bedoel, verkeerde beleggingen en mensen om je heen en zo. Onze belastingadviseur, dat Stevens mijn oom, mij belt. Maar ik bedoel, ik ga ervan uit dat hij het goed doet. Ik wilde nog de vraag stellen van hoe zijn jullie hier in Wansum terechtgekomen? Vanwege jouw werk natuurlijk, denk ik, bij de TBS-kliniek. Ik woonde nog in Portugal en ik wilde toch terug naar Nederland.
Onder andere omdat bij mijn moeder waren cellen geconstateerd waarvan we dachten mogelijk kanker. Gelukkig, het is inmiddels al 17 jaar geleden en ze doet het geweldig. En het is ook geen, ja, goed, in ieder geval het heeft zich niet ontwikkeld tot echt kanker. En ik zag wat vacatures voorbij komen, dus ik heb gesolliciteerd. En toen kon ik deze baan hier in de TBS-kliniek krijgen. Ja, dan moet je een woning hebben. En als je nergens staat ingeschreven in een huurwoning in Nederland, dan kun je het vergeten. Dus toen heb ik gezocht wat is dichtbij in een dorp. En ik dacht, ik moet een tuin hebben, want ik had 10.000 vierkante meter zonterrein in Portugal. Even kijken hoor. Dus ik dacht, ik moet zon hebben. Ja. En hij ligt op het zuidwesten, dus ik heb altijd zon hier. Je hebt altijd zon? Altijd zon. Het is een beetje een... Portugees tuintje. En dat betekent? Nou ja, kippen. En we hebben onze eigen eieren. We hebben een kastje waarin we in het voorjaar onze eigen tomaten doen. We hebben onze eigen bonen. We hebben onze eigen... Nee, om even terug te komen op dat ik-vertrek-verhaal. Ook dat hebben jullie al redelijk onder de smiezen. Van hoe kweek ik mijn eigen tomaatjes en zo. Ja. Weet je. Maar als we echt gaan vertrekken, dan is het ook echt definitief. En dan gaan we niet eens met zo'n programma meedoen, want het zou niet grappig zijn. Alleen is het feit dat bovendien hebben wij het al vastgelegd. Ten eerste dat. Maar het zal ook niet grappig zijn voor mensen. Omdat we weten gewoon, ik kan daar een baan krijgen. Ik krijg een inkomen. We hebben al gas, water, elektriciteit. We hebben onze klusjesman die wel op tijd komt. Ja. De kans dat de kijker jullie op de bek ziet gaan, die is relatief klein. Die is klein. Ja. Ja, dus wordt het niet interessant. Geen leedvermaak. Nee, precies. Dus het wordt niet interessant. Ben je trouwens al weg bij de TBS-kliniek? Ja, daar ben ik al lang weg. Ja, is het waar wat je vaak hoort en leest over, en ziet over de TBS-kliniek? Dat het overkomt alsof het een beetje een zootje is daar? Ja. Ik heb, en dat durf ik ook best te zeggen, ik heb er een rechtszaak gehad in 2004 en heb ik gewonnen. En de rechter zei letterlijk, wil je terug naar dit zootje? Toen zeg ik, nou, er is maar één reden waarom ik terug wil. Ik heb op basis van die baan dit huis gekocht. Maar ik ben niet teruggegaan. Het is echt erg. En ik wijd dat gedeelte aan het managementsysteem binnen de zorg. Oh, dus dat is een probleem wat op meerdere plaatsen... Ach, hou op, in de zorg is nog veel erger. Oh. En ook aan, natuurlijk, als je steeds meer werkdruk krijgt, dan heb je op een gegeven moment geen goede collega's meer. En je moet je cliënt kennen. Je moet precies weten bij alle mensen. Ik werk voornamelijk dan nu met mensen met een psychosegevoeligheid. Je moet gewoon echt iemand kennen. Je moet weten als iemand dit doet, weet ik. Je hebt last van stemmen, dus je hebt last van stress. En als je last hebt van stress en stemmen, dan ga je dat gesprek aan. Dat kan niet met een invaller. Nee, want en het wordt beroerd betaald, blijf ik zeggen. Ja, kijk, ik kwam uit Portugal, dus voor mij was het loon natuurlijk sowieso prima, want daar is het loon veel lager. Maar op zich wordt de zorg gewoon nog steeds echt, zeker die zorg, wordt beroerd betaald. Ik werk dan op de crisis en opname, dus daar komt gewoon alles binnen. Dus er komt en binnen wat al TBS heeft, maar zich niet gedragen heeft volgens de richtlijnen binnen de kliniek zelf. Dus voor crisis weer geplaatst wordt. Daar komt binnen van mensen die in opname, of die net uit de gevangenis komen. Dus alles komt daar langs. Ik lach nu, terwijl jij een heel spannend verhaal vertelt. Maar als ik jou zo hoor vertellen, dan denk ik bij mezelf van... dat is nou een type die kan een crisis handelen. Ja. Dat is jouw werk. Maar dat was ook. En ik zei ook wel eens, als er stront aan de knikker is, dan kan ik komen. Ja, oh god, daar hebben we zoveel over meegemaakt. Ik heb wel eens gehad dat, nou dan niet van deze kliniek, maar de kliniek daarnaast, bij dichterbij, dus licht verstandelijk beperkt. Ja. Stonden ze hier 's nachts voor de deur, wisten ze daar weg te komen. Ja, en ik maar lachen. En dan de kliniek van, ja, maar u moet nu op een taxi zitten. Ik zeg, ze mogen niet alleen eruit, maar ik mag ze nu wel. Ik zeg, nou, ze liggen hier al in bed. Maar 2 jongens, die regelmatig zeiden, nou, ga maar vast slapen. Wij bellen de politiebel, we zeggen de politie vast. Niet op de telex zetten, ligt hier. Morgen ga je terug, ze komen je maar halen. Want ja, we weten wel waar we mee te maken hebben. En dat wil je dus in Portugal ook weer oppakken? Ik ben er wel in de gedachten mee bezig. Helpen van mensen. Ja. Was ook wel leuk, hè, toen we in Porto waren. Met onze nicht. De weg kwijt ergens midden in de stad, 's nachts. Maar ik heb daar gewerkt met daklozen. En verslaafde daklozen. En op een gegeven moment was het ook van, jullie zitten verkeerd. Ja, dat is heerlijk. Dat je gewoon in Porto geholpen wordt door verslaafde daklozen om even de goede weg op te... Ja, dan word ik helemaal blij. En die weten nog ergens, dat is die blonde die Portugees spreekt. Serieus? Ja, dat zijn leuke dingen. Dus daar werd je nog herkend? Ja.
Ja, hij moet wel eens lachen als wij in Portugal zijn. Of nou Porto zijn. Of ik ken meer mensen in Portugal kennen haar als hier in Nederland, denk ik. Ja. Volgens mij moet jij wel vaker lachen, of niet? Ja. Hij heeft een hele leuke... Ja, waarom dacht je dat ik verliefd werd? Ja, nee, echt... Hè? Maar mijn werk is ook spannend hoor, want ik werk als kwaliteitscontroleur bij Avico in Lom. Is dat spannend? Ja, dat is wel spannend, ja. Oh, je moet me één ding uitleggen. Nee. Ik hoef geen je moet me één ding uitleggen, want ik had het er laatst nog met iemand over. Die hebben een bord aan de gevel hangen. En er staat dan op hoeveel dagen ze al zonder ongeluk zijn. Waar is dat voor? Is dat bij jullie in Lom, ja? Waarom communiceer je zoiets op de gevel van het pand van een bedrijf? Hoeveel dagen je zonder ongeluk bent? Er staat een getal. Beter aan mijn baas vragen, denk ik. Maar gaat erover hebben, want ik wist dit ook niet. Ja, ik rijd er nooit langs. Nee, maar het is voor iedereen zichtbaar. Dus dan denk ik bij mezelf van... Is dat misschien met die brand te maken? Ja, nee, dat was ervoor al. Oh. Ja. Maar goed, is dat een spannend verhaal? Dat kun je beter aan mijn baas vragen. Oh, nee, wat je wel kunt zeggen... Kijk, ik moet natuurlijk niet vergeten dat het een bedrijf is waar duizenden liters stikhete olie staan. Voor die voorgebakken friet en zo, hè? Precies. En dus dat er niks gebeurt... Ja, is natuurlijk ook denk ik een signaal naar de omgeving van kijk eens hoe veilig wij werken. Ik denk echt dat het dat is. Alles, het staat heel erg in het teken van veiligheid staat op de eerste plaats bij Avico bij ons. Ja. Ja. Dat is op de eerste plaats en de tweede plaats is kwaliteit. Maar veilig werken, dat staat op de allereerste plaats. Daar doen ze ook heel veel cursussen in geven en voorlichtingen geven. En dus hoe ik denk echt op laten we vooral de namen even niet meer noemen in verband met reclame en zo. Ja. Maar wat zie je er dan best wel slank uit als jij... want dan denk ik bij mezelf de hele dag friet eten en bitterballen. Of is dat heel koud door de bocht? Nee, dat valt wel mee hoor. Ja, bijna elke dag ik moet wel veel proeven, maar echt eten, nee, dat misschien 1 keer in de week. Maar ik zou me dan weer mee naar allerlei stranden in Portugal en dan lege huisjes en dit soort dingen weghalen en zo. Oh, dat is wel leuk. Wat? Ons hok hierachter. Het hok? Ja, dat is onze Portugal... Nou, nog even het Portugal-hok. Portugal-reliquieën zijn dat. Oh. Heb je ook nog dingen van Madeira dan? Ja, echt? Ja. En nu staan er even wat planten in. Allemaal och, wat leuk. uit oude huisjes die op instorten staan. En de een zegt, jullie stelen uit huis. De meeste Portugezen zeggen, nee, jullie cultiveren dat wat er nog is. Dus